De Nationale Partij Suriname had vrijdag een discussieavond met als thema de juridische status van het grensgebied tussen Suriname en Guyana. Voorzitter Gregory Rusland legde uit dat de Groene Partij het belang van een brug over de Corantijnrivier inziet. Maar Suriname en Guyana moeten eerst op dezelfde golflengte zitten. Rusland merkte op dat terwijl de twee landen bezig zijn te onderhandelen, de Guyanese president Irfan Ali zeer provocerend bezig is. Bij het voeren van de discussies, wij merken dat nog gisteren de president van Guyana een kaart presenteert bij een activiteit waarbij het zuidelijk gebied, dat Surinaams grondgebied is, wordt geclaimd door de Guyanese. Dat geeft allemaal voer tot discussie, tot nadenken wat betreft de positie van Suriname. Wij hopen natuurlijk dat wij zo snel mogelijk kunnen komen tot de oplossing van die problemen die er zijn, om zo verder te kunnen gaan met de ontwikkeling van ons land. Dirk Verrier, een van de inleiders, voerde zijn gehoor terug naar de 17e eeuw, waar toen al werd besloten dat de Corantijnrivier Suriname toebehoort. In de 18e eeuw werd dat nog eens bevestigd door de toenmalige kolonisator. Suriname en Guyana hebben vaker meningsverschillen gehad over de westelijke grens. Verrier gaf aan dat er tientallen jaren afspraken zijn over een brugverbinding tussen Suriname en Guyana en wel in IIRSA-verband. Dat staat voor Initiative for the Integration of Regional Infrastructure of South America. Oost-West-verbinding gaan vragen in IIRSA-verband. En van daaruit is ook afgesproken dat er een brug zou komen ergens tussen Apure en Wakai naar de overkant. En die brug zou komen wanneer Guyana aan Suriname zou kunnen laten zien dat zij beschikte over de fondsen om van dat punt uit een rechtstreekse verbinding te maken naar plaats Linden, zodat Suriname van daaruit op de weg zou kunnen komen van Linden naar Boavista. En dat is ook zo afgesproken. Die noordelijke route hebben we dus duidelijk gezegd van we gaan daar geen verzwaring voor maken. We houden die veerdiensten en we gaan kijken of we met de snelveerverkeer een kortere, in tijd kortere verbinding tussen Nikeri en Corriverton kunnen maken. Dat is een jet-propulsed fastboot. Die haalt in 50 minuten haalt die de afstand van Nieuw-Nikeri. Dus dat is, al die dingen zijn allemaal eigenlijk al afgesproken en vastgelegd. Dirk Verrier vindt ook dat de afspraken over een brugverbinding op Surinaams grondgebied moeten worden gemaakt, omdat de Corantijnrivier Suriname toebehoort. Vervolgens gaf hij aan dat de kosten voor de bouw van de brug op het bord van ons land liggen. Guyana kan geen initiatief nemen. Guyana kan Suriname vragen of Suriname die brug wil bouwen. En dan kan Suriname overwegen. Jij hebt het initiatief, het is jouw gebied. En als dat zo één keer is gebeurd, als wij dus die aanvraag hebben en we gaan kijken, dan gaat allemaal eerst de conditio. Het eerste antecedent wat we moeten weten is de juridictie, de rechtsaanspraak en de rechtsaanspraken van beide partijen over het geheel. En onze rechtsaanspraak, ze hebben wel direct gezegd, we geven je volledige juridictie over de Corantijn tot aan de Frederik Willem IV vallen. En Suriname kan zeggen, nee, dat is niet genoeg. Ik wil over mijn hele gebied hebben. Dat is één. Maar dan weten we dat we dus een vrij lang proces tegemoet gaan. Maar ik geloof dat het voor Suriname zinvoller is om dat te nemen. Want als je dat niet geeft, dan blijf je straks, wanneer je waterkracht wil gaan activeren, met hetzelfde probleem zitten. Oud-president Ronald Venetiaan liet zijn licht ook schijnen op dit vraagstuk. Hij ging in op de grenslijn tussen Suriname en Guyana. Ik wil niet te diep ingaan op de theorie, de geografische theorie. Want hij was de geograaf die zit daar gereed om u de juiste weg te wijzen over de territoriale zee, over de economische zone, over het continentaal plateau. Maar hier zie je dan de twee lijnen, beide
grepen aan in het, aan de linkeroever van de Corantijnrivier. Vriendelijk werd gesproken over areas van overlap. Maar omdat wij rekening hielden met de situatie in het zuiden, waren we niet zo geneigd om op die vriendelijkheid in te gaan.